parlementariër Ronald Hooghart die heeft er onlangs op een persconferentie aangegeven dat Mahinder Joggi grootgrondbezitter zou zijn. Nou, Joggi die is er met deze beschuldigingen, heeft er nu een klacht ingediend bij de Groene Tafel en het afwachten is dus op de afhandeling van deze zaak. Maar intussen wordt Hooghart in de gemeenschap uitgemaakt voor een racist. Is hij daadwerkelijk een racist? Dat is de vraag die wij stelden aan de parlementariër Ronald Hooghart. Na uw laatste uitlatingen richting uw collega-parlementariër Mahinder Joggi over grootgrondbezit, zien wij dat u van alles en nog wat wordt uitgemaakt, maar in het bijzonder dat u een racist zou zijn. Kijk, u moet nagaan, het woord racisme is een heel raar en vervelend scheldwoord. Dus wanneer je de waarheid hebt gezegd binnen het kader van die verhoudingen in die samenleving en men wil je de mond snoeren, dan zegt men je bent een racist. Maar wat is racisme? Kijk, laat me dit zeggen duidelijk naar die samenleving toe. Negers zijn geen racisten. Negers hebben een grote bek. Ze zeggen in dingen zoals ze het zien en horen. Maar negers zijn de grootste slachtoffers van wat men noemt racisme in de wereld. Men heeft ons 400 jaar geleden uit onze woongebieden gepakt, in kettingen gebonden, in schepen gegooid onder het dek en laten we zeggen naar Amerika gebracht om ons uit te buiten. Wij hebben gewerkt voor die witte mensen, ze zijn rijk geworden. Koning Willem is de rijkste erfgenaam ter wereld. Hoe komt dat? Gaan jullie na? Hoe kan men zeggen Hooghart is een racist? Ik ga met iedereen om en het maakt me niet uit wie wat waar. Maar luister nou, laten we eerlijk wezen in dit land. Het heeft te maken ook met cultuur en religie. Heb je ooit gehoord dat een neger zijn kind verbiedt om met een Javaner van hun stand te trouwen? Wij onterven ons kinderen niet. Waarom mag ik daarover niet praten? Dus wanneer Joggi zich getergd voelt, omdat Joggi 300 hectare heeft, zegt men, hij zegt het ook zelf. En ik heb hem uitgemaakt voor een van die mensen die in feite veel geld beheren door zoveel grond. Daar is iedereen boos. Ik heb duidelijk gezegd wat er is. Dan bedreigt hij is onsportief. Want allerlei dingen die hij zegt, niemand heeft gezegd, ga je voor de rechter slepen. Maar ik heb er geen moeite mee hoor, ik heb de waarheid gezegd. En we kijken uit. Toch? Laat het duidelijk zijn. Ronald Hooghart is geen racist. Ik ben met iedereen, ik kom tegen jou aan brada. Doe ik gorkong. De waya panesi of wan boy kom play bal. Nou minder like blagaman. We behandelen like een prins. No man kan vassing of wat. Dan zal hij me tegen goed ja. Maar miga saramaka. Ik was toen een beetje ouder, 20 zoveel. Dan ben ik vallen boembal. Maar jong qua district dus mi stoppen aan eigenlijk op topniveau. Dan mi bon play die paigam. De man tak den wani. Dan later, de boy paigam zegt tegen me tak de man wan blagaman na team. Dus ik kan meer vertellen. Ik heb van alles meegemaakt. Een samenleving, heer Hooghart, na zoveel jaren, aan veranderd? Een samenleving verandert nu. Die transformatie is geweldig. Kijk, allemaal we gaan allemaal. Trouwens altijd we nyang ausrefi, dan ausrefi. Naar de politiek man en pora kondre. We gewoon Hindoestaans of Japanese man. Nee, we reden aan een sandisi. Maar natuurlijk, als ik heb gezegd wat de oranje jongens doen, werkelijk, dan is het een probleem. Vooral nou de man daar politiek, kom leg je ons aan uit, brada. Dat is maar tak maar racisme baga. Als jonge mensen, jonge onderwijzers,
gingen alleen die zwarte jongens als ik naar de districten en naar het binnenland. Andere mensen gingen niet. Nou, ook naar de districten, Saramaka, op Bambi gewerkt, noem maar op. Schrijf, denk, klinkloru blakama. De man die redden zo. Moxie. De man heb ik district toe. Want de inspecteur die ben daar onderwijs, ben de ook toe ready man. Bijna kan karala malaneng. De man op best zin. Motegi. Wam ching en grandpa. Awam bakroso, ons neesje ching. Dat chingo roko leerkracht aan die keri. Sir, accept ching dat wat doe je hier? Jouw soort komt niet hier, is aan wie zijde. Omdat de man, we zijn de man uit Garden District. Maar chimbe abu een vriend to een black boy. Dat chimbe een gopen vriend zet de, dat actief guani keri. De mij actie gewoon tak Yo, het hier niet thuis. Die dingen zijn al weg, zo'n beetje, voor een groot deel hoor. Ze zijn er nog. Die ben daar scoren. Die zwarte jongens werden eigenlijk zeer slecht behandeld. De penny klinker op ching, dan gaan het trauma. Kregen een andere behandeling. Weet je waarom? We kunnen niet helpen. Het is de behandeling die die witte man de negroïde mens heeft gegeven gedurende 400 jaar. En ik zou zeggen, dat delen zijn blijven steken in dit land nog steeds. En ik moet je zeggen, om de macht te behouden in dit land, heeft de kolonisator de Hindustan tegen de neger opgezet, de Japan tegen de neger en noem maar op. Dat is eigenlijk die trouble, die politiek heeft die trouble gemaakt. Maar wij zelf, toch? We dringen naar ons ref, we dwalen naar ons ref. Maar zodra is politiek komt bij, daar, op die etnisch sananga, zou ik racisme zijn, komt bij zitten. Waarom? De politiek hier in dit land, je kan zeggen het is gescheiden begonnen. In de eind jaren 40, dat de man begin, dan gaan de politiek zijn, de Chirac Iba Jopie Pengel, die bij Abba zwarte deel van volk nemen, een arme deel. Iba bij David Friendly, die bij Abde en Krinkoro Roesman en Zee. Daarom de man bij Kara partij van soldertje. Toch? Bij VAP, dat bij Abde Hindu. Toch? Begrijp je? Zelfs de moslim ben daar NPSC. Begrijp je? En dat je eigenlijk een mengelmoes van mensen. We moeten een keertje praten over de jaren 60 met Jopie Pengel. Hoe ze met hem geregeerd hebben over een aantal dingen. En het is duidelijk, kijk, laat me u zeggen. Ik kijk naar wat er gebeurt in dit land. We hebben in oktober een geweldige dag van de Marons. Maar die dag, nou, Witman deed in feite. Waarom zegt u dat? Omdat de Witman ben go met een traktaat naar de Lowenengre. En in dat traktaat ben de taki de Nengre drape e van slavu bello de ben teken chakon bakara to taki forati igisma. Nou deed dat de mij din. Toch? Terwijl in 1861 oktober de Nengre kaden schreef in het Daume dat de moor wan pri. Toch? Wan pri, wan begi. Futakangan en schreef. Dat de Nengre dat kiere. Blaka Nengre nanga krinkroru Nengre no zafetangan en schreef moro. Sorry. Boni ben de malata Nengre. En ma ben verkracht door wat Witman. Da vrouw kies Boni. En de Witman, de kolonisator, bezet de Nengre op. Vroeger kies Boni jiden. Dat de man kies Boni werkelijk, dat een kote de tjadjire Witman. Maar dat de fada pasin en naliba. Daarom jou een sula de mekaar en Boni doro. Hier wat hoor dat toch. Wat zie je gebeuren? In de eindjaren 40, die politiek begon wakker, want in 1942, koningin Wilhelmina
tegen de cinema dat ik moet die onafhankelijkheid one day. Je verstaat het. Dat de man begint met politiek. Maar wat je had, je hebt eigenlijk een gegroeide elite vanaf de, je zou kunnen zeggen vanaf de 18e eeuw. Want toen man bij Roko den schreef Kafeti, want toen man bij de Malata, de Bab de Junum maar op, de Moxie. Dat de man bij play elite, de man bij play wetman. Maar dat is de mens gegeven. Toch? Want je Roko heeft die nafasong, de Shua wetmans daar onder een paraplu. Je meka sopi amai dringen you no mag tesen. To je go je kisa fisi jama je krimeng. Je warame je stoffen jama. If you take one chimpisi go jip chindi ap angri de mij koti anu. Laat die mensen die cultuurgeschiedenis schrijven. Dan zullen ze zien wat die negruide mens de 400 jaar hier. De 400 jaar hier. Wat ze allemaal hebben meegemaakt. Dan zullen ze dat zien. Begrijp je? Maar niemand wil die cultuurgeschiedenis schrijven. Omdat men de waarheid niet wil brengen naar die samenleving. Wat men brengt naar de samenleving zijn de dingen die een beetje mooi zijn. Maar de echte geschiedenis van Suriname staat niet op papier. Want toen man schreef want op Chinsani. De manowani. Ja. En hoe sap, meneer Hooghart, dat je ook altijd een uitgesproken mening hebt over takong tap de kapitalisten. En nu wees je wansan nanga a valutawet. Is het weer iets daar met de kapitalisten en de regering? Ja, kom lekker hier grondtapu naar de kapitalisten regeren grondtapu. Ook in Suriname. Kijk, arme mensen, of mensen aan de onderlaag, laat me het anders zeggen, worden altijd gebruikt door de mensen van de bovenlaag. Vaak begrijpen ze het niet. Maar de mens is van aard opportunistisch. Dus als je vindt, wat je lekker drapen. Dan, je zegt, den traman. Dat is zangen in strafvoet. Kijk, brada, ik ben abi inwa oso, keukenslaaf. Je bent salonslaaf, je bent kamerslaaf. Alla den drie be discrimineren in schrijven. Oh, weet man bij wansa, weet man bij pot den zo. Maar, als salonslaaf, bij ora kukuruslaaf, timboen, want aventa wan, want is baka visi toe. Dus sasan bego, toch. En ja, de wetman, na de negroïde mens ben ja, zo liep de ingi ben dekba. Maar de wetman, ja de negroïde mens kon ja voor ook jiren soso. Daarom ik je altijd wanneer er ook je baas. 400 jaar aan ook je schrijft altijd jiren wetman. En dat ding gaat door in het gedrag. Je ziet het overal. En waarom mag ik daarover niet praten? Als ik daarover praat ben ik een racist. Kijk, kom lekker jongens aan uit. Wallomano Sabasan dat ding. 750 jaar ongeveer terug. Dan was Europeaan Marco Polo Borogwanes Nation. Daar komt baka. Het jara buskruid die is niet vanuit. Zade weet man doanga buskruid. De mek wapen is zoet allemaal chira grondtapu. Wie is misdadig in deze wereld? Na me of de man. Maar ik zeg je, Marco Polo, naar Italië, Marco Polo ook mopo. Daar go drapa den snesi. Pa coronavirus mopo no. Italië. Ak mopa Italië ga China. Maar wala mala ablasfeno a grondtapu. Je moet kijken, de wereld is rond, die dingen komen terug. Soms in een andere vorm. Daarom wil ik niet geloven in al die rotzooi die men loopt te vertellen. Vanuit de kerken hier in dit land. Allemaal troep. Mensen voor de gek houden.